keertje dit. En dan eventjes je streepje. Millie, De wiel is gesloten dus. Heel naar één nieuwe. Ik ben zo blij. Komen allemaal gezellig. Oké, nou wij zijn van de carnavalvereniging De Knoeiers. En wij organiseren het Kidsfest nu voor het 3e jaar op rij. We organiseren het eigenlijk met als doel de kinderen voor de carnaval warm te maken. Nu is het nog kleinschalig. We proberen het ook gewoon laagdrempelig te houden, zodat iedereen zich welkom voelt. Maar uiteindelijk wil het wel hopelijk wat meer uitbreiden naar wat grotere feestjes, om het zo maar te zeggen. Ja. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. S'nachts na tweeën, dan gaan we met z'n allen naar beneden. Dan weer naar boven waar we trouw beloven dat wij van. We hebben schminkers, we hebben ballonartiesten, we hebben DJ's voor de muziek. Dus eigenlijk alles voor een gezellige middag voor de kinderen is hier aanwezig vandaag in Aardenburg. Brabantse nachten zijn lang. Brabantse nachten zijn lang. Ze komen vaak langzaam op gang. Ja, maar dan. Ja, maar dan. Brabantse nachten zijn lang. Brabantse nachten zijn lang. Ze komen vaak langzaam